Mevrouw, als u dit ziet, wat denkt u dan? Ja, dat is wel aardig in feite, hè? Mevrouw, als u dat ziet hier op de straat, wat denkt u dan? Mevrouw, als u dat ziet hier op de straat, wat denkt u dan? Die mensen, ja, zielig. Zielig. Ja, zielig. Verder geen commentaar. Meneer, excuseer, mag ik u wat vragen? Als u dit ziet hier op de straat, tussen al die winkels, wat denkt u dan? Dat doort er niet, hè? Waarom niet? Nou, ik weet het niet, maar dat verdoort het gezicht en is dat, hè?